Ik vind dat u het ook moet doen. Als je de grootmeester van de Vlaamse film aan boord hebt, dan moet hij toch zelf een keer klappen. 50 jaar geleden sloten de Limburgse mijnen. Maar in film en theater leven ze voort. Hoe blikken regisseurs terug op deze geschiedenis? En welke verhalen vertellen ze? Je bent de inspiratie. Moest kort, hè? In deze videoreeks reflecteren 4 regisseurs op hun werk en visie. Hoe verbeelden zij het Limburgse mijnverleden? Op het witte doek en toneel. Stijn en Mark, take 1. Daar komt die minder belichte perspectief in het mijnverleden. Hoe vertel je een verhaal vanuit een migrant? Ja, om het vanuit zo'n standpunt te vertellen, moet het aan hen vragen. Hè. Ik heb het niet meegemaakt, mijn familie ook niet. Dus ja, je moet je gaan informeren en gaan bronnen, zal ik zeggen, van waar komt het. En natuurlijk, de mensen hebben zoveel herinneringen, hè, en zoveel ook miserie meegemaakt. Hè. En mooie momenten, maar vooral die erkenning van wanneer word ik hier in dat nieuwe thuisland of in dat nieuwe land, wanneer wordt dat een nieuwe thuis? In jullie beider film zit een mijnongeluk, wat is de functie daarvan? In een korte film wil je gewoon heel snel toch dat punt maken van wat dat onheimliche gevoel wat daar ondergronds heerst. Ja, het is ook iets heel universeels in die mijnen, hè, omdat het sociale aspect komt altijd terug, het vuile en gevaarlijke werk. Ja. Hè, als mensen met centen dat kunnen delegeren, hè, of geven aan mensen die het minder goed hebben, het zij de armen of de vreemdelingen, hè, vroeger slaven, hè, en gewoon een andere term voor het vuilwerk te komen doen. Ja. Ja, ik denk dat is de reden om dat gevaar in ons verhaal te steken, denk ik. Omdat het is nog zo super actueel als iets. Wie is belangrijker voor jou? Het publiek of de critici? Ik heb in de loop der jaren geleerd van die critici geen fluit, gelijk we zeggen, nog aan te trekken. Wij gebruiken de geschiedenis om toch een vorm van entertainment te maken. Het gaat om die 2 uur dat we in de bioscoopzaal zitten, om even in een andere wereld te komen. Absoluut. En Anders moeten ze maar een documentaire maken waar alle feitjes en reconstructies helemaal kloppen. kijk, wij liegen altijd. Hè. We doen niets anders dan liegen. Hè, want we zeggen dit is fictie. Dus het moment dat een fictiefilm begint, zeggen we dit is niet waar.